Hey zeg, wie vergaat Johan en Den Haag? Strak, Ljouwert en Bolzert. Wie vergist dan al Den Haag? Dus dan op die manier dan Je die drie naar Den Haag. Ja, dat weet ik niet. Weet ik niet. Ja, Bolzert zit weer op het Ja, voor het behoren van de zin. En als zo om die stem hier, komt zo net die bol te doen, dan? Ik heb volleybal. Ja, volleybal. Ja. Is dat de eerste keer dat je demonstreert? Ja, Volgende keer massaal achter je. Ja. En zag jullie zijn dat alles wat u deelt, dubbeldeksbussen, al wat riet kent. Dit is een happening voor Bolzert. Een happening die u misschien maar één keer in het leven meemaakt zien. We zijn al hier heel wurg. We zijn al hier en we zien hier op de voorgrond de auto weer de burgemeester nou in Bolzert. Naar Bolzert mag je. Hij zal een toespraak bereiden en morgen zit hij hier weer dus in Den Haag. Want morgen is er weer met 2 bussen hier naar Den Haag toe. Ja, en dan is het weer eens zover op de Leeuwarder Rondweg. 7 auto's op een rijtje zoals hier op de Heliconweg. Die weer te hard en te dicht op elkaar gereden hadden. En dan de zoveelste kettingbotsing. Gedeukte snuiten en bagageruimte. En de ravage was weer groot. Vanaf de Noordersingel leek deze brand veel ernstiger. Maar gelukkig betrof het hier ook 3 lege huizen in de Looierstraat, waarschijnlijk ook met opzet in brand gestoken. Bij aankomst van de brandweer brandde het middelste huis al bijzonder fel, terwijl ook de daken van de huizen links en rechts door het vuur werden aangetast. De volgende ochtend gingen we eens kijken hoe groot de ravage wel was. Het middelste pand bleek geheel uitgebrand, het rechtse pand had zijn dak verloren en ook het dak van het linkerpand was flink beschadigd. Maar, zoals gezegd, het betrof hier slechts sloopwoningen. Wie is de meneer? Jacob Roorda. U bent Jacob Roorda en u hebt een video daar. Nou, dan zal ik u even toespreken op de video. Dan zal ik maar gelijk even zeggen dat... Ja, kom maar hier met die video. U daar, Jacob Roorda, laat maar draaien dat ding. U daar, Jacob Roorda, bent u daar? Even zo ja doen met dat ding. Nee, met die camera, zo ja zeggen, ja. U, Jacob Roorda, hebt gewonnen de eerste prijs in de categorie 19 jaar en ouder. En u krijgt nu de hartelijke felicitaties van de wethouder Timmermans. Terecht, want gefeliciteerd alle meneer Roorda.